een hele goede morgen vanuit Dokkum. We staan hier op Siel en we zullen van de morgen presenteren het gebeuren voor de nieuwe gemeentenamen voor de drie gemeenten DFK, Dongeredeel, Verwedderdeel en Kollemeloon CA. Een nieuwe gemeentenaam, want aanstaande woensdag, ja, toen kon jou al stemmen op een nieuwe gemeentenaam. Ik sta ondertussen bij Doete de Vries, gemeentevoorlichter. Doete, wat staat u van de morgen al een keer te wachten? Nou, het is de bedoeling dat dadelijk om 11 uur, dan komen de drie burgemeesters. Één lokale burgemeester van Verwedderdeel, Jelle de Vries. En Marge Waanders van Dongeredeel. En Ben Beelke van Kolmeloon hier naar beneden op het bordes om 11 uur. Dan hoort Ben Beelke een liedpraatje. Dan starten we met een spectaculaire bekendmaking van de nieuwe namen. En daarna doet Beelke nog even een talieachter om hoe de stemverhouding weer. Dat is ook wel nieuwsgierig om even te weten. En dan is het de bedoeling dat we het glas heffen op de nieuwe namen. Een spannend gebeuren doet, of net? Ja, zeker. Maar wie had er zin in? Wij hadden er zin in. Ja, en ik zou zeggen, de burgemeesters en de loco, die kunnen voor Dijljacht komen. Want de mensen thuis die ben ik heel nieuwsgierig wat er nou staat te gebeuren. Ja, wie wacht zit daar en ze komen zo naar beneden. Goedemorgen man, je hebt hier ook even in afwachting van wat een nieuwe naam worden zal. Ja, ik al. Nou, en wat denk je, wat zullen namen worden? Ik denk zelf Noord-Oost-Friesland. Maar ik denk dat Dokkum misschien beter weer. En wat? In mijn eigen. Ja. Maar ik denk van Noord-Oost-Friesland, dat wordt. Noord-Eerst-Friesland? Ja. En wat denk je jou? Noord-Eerst-Friesland. En jou? Ik denk Noord-Eerst-Friesland. Ik denk dat dat het meeste rug doet aan alle drie gemeenten. 26.000 mensen hebben gestemd. Dus daar ben we heel erg trots op. Dat is voortreffelijk en dat is een compliment voor iedereen die er om mij gaat. Maar nu kan ik een heel lang verhaal horen, maar er zit hier net op de wacht. Of wel? Nee? Nou, dan is het op een kwart. De drie burgemeesters, die zullen direct, je zegt het wel, op een rode knop drukken. En dan komt daar een prachtige filmpje en daar wordt dan een naam onthuld. En dan kom ik daarna weer even om iets te vertellen. Want het is je kort, omdat je direct te lang staan. Maar ik vertel toch nog even iets na die tijd. Zullen wij, beste collega's, op de knop drukken? Dat doen we. We zijn heel erg nieuwsgierig, wij ook. Ik zou eerst. Dank. En nu drukken we 1, 2, 3.
Dus we willen u alle jaar feliciteren, vooral de inwoners, met deze nieuwe namen van deze voortreffelijk, prachtige, mooie gemeente. Want dat wordt het, dat hij hem op het film kan zien. Nou, dan komt er een plechtig moment. Er ben ik een heel soort mensen die sjoggen nou rechtstreeks via de televisie. Dus dan haal ik even een glasje. Dames en heren, jongens en famkes, wij klinken op uw nieuwe gemeente Noord-Eerst-Friesland. Tjoch! Op een goede keer werken. Op een goede keer werken. Nou, ik sta hier even als voorzitter van de namencommissie. Ja, een voortreffelijke namen, want er zijn zoveel inzendingen van suggesties, 892. En een hele wijze commissie, geesteld uit verschillende mensen uit de drie gemeenten, die deze drie kiezen. Dit vonden wij de beste. Je moet echt heel goed zien, past het bij die nieuwe gemeente, bij die streek, bij de regio. En dit is het worden. En daar ben ik eigenlijk best trots op. De commissie had een put vol, een beurlijk vol werk, kan ik wel zeggen. Absoluut. En wie het echt lastig om uiteindelijk tot deze drie namen te komen? Nou, lastig. Het heel veel tijd kosten, want je kan wel nagaan uit zoveel namen. En dan heel star rond te discussiëren, afwegen. En het moest klapje, hè. Taalkundig moest het klapje. Het moest ook klapje met historisch en de toekomst en marketing. Ben we tot deze trein komen. En ik moet zeggen, we hebben hier van de morgen eerst betiet de commissie gewoon. En een prachtige commissie. Wij vonden jammer dat het werk weer weer. Zou leuk weer. Nou, wil ik jou ook graag vragen als burgemeester van Kalmeloon, CA. Ja, een historische naam. Ja. Nou, wat zouden jouw inwoners hiervan vinden? Nou, de inwoners van Kalmeloon, maar het geldt voor alle drie gemeenten gelijk. Die hebben ongeveer in dezelfde verhoudingen stemt. Dus ik Dongerdeel, dus ik Verwedderdeel. Dat vier wij het meeste van het eerst stemt ha. En dan voor Dokkemeloon en dan voor Ier en Lauwersloon. Dus dat lijkt gelukkig wordt generaal gelijk. En ik vind het toch echt wel mooi dat vier wij de meesten voor naar het eerst stemt hebben. Dan ga je net dat er altijd een krappe meerderheid was die in Hinje daar weer wat. Ja, misschien wel wat discussie hoor. Dat hebben we nog net en dat vind ik heel lekker. Wat betekent het nou voor de inwoners? Want wat gaat er nou gebeuren? Goeie vraag. Er gaat nou gebeuren dat het officieel, want eerst maar we officieel doen. Via colleges van BNW in de drie gemeenten komt. 30 maart, tegelijk. Die moeten ervoor stemmen. Nou, ik denk dat dat wel goed komt. En dan komt het oorlog officieel te staan. En dan zijn we per 1 januari 2019 gemeente Noord-Eerst-Friesland hieten. En het leuke is, er hiet je als een soort Noord-Eerst. En we vielen u zeg Noord-Eerst. Dus ja, het is helemaal niet zo moeilijk. Het is al inburgeren. Zou het dan inderdaad makkelijker ontsluiten kennen? Dat is een politieke vraag. Die kan ik politiek beantwoorden. Laat ik het zo zeggen. Er zijn 6 gemeenten in deze regio die dan Noord-Eerst rekenen wordt. Dus de toekomst zorg ik met vertrouwen in de meter. Wat vind je ervan? Nou, wat ik vind is, en dat is een dooddoener, maar het is wel weer. Kiezer had ik in dit geval gelijk. En wat ik mooi vind is dat er echt een duidelijke winnaar is. Hè? Dat ze heeft gezegd van ja, nou ja, het spande erom en is het dan zo oertjoegend? Nee, de inwoners van uw gemeente had duidelijk aangegeven van dit is de naam maar te deuren. En dat vind ik heel mooi. De commissie had de beurlijk voor werk erom hoorn, maar jou vindt eigenlijk dat ze een goede kar maken, hè? Ja, maar de commissie die had alleen nog de nomineerde namen selecteerd. Maar het is uiteindelijk binnen de inwoners. Dus ja, hoe mooi is het dat uiteindelijk de inwoners van die nieuwe gemeente dat die haar eigen namen kiezen. En dat is mooi. Het wie zo mooi dat de combinatie maken we koe mee de Tweede Kamerverkiezings. En nou, daar had dus het aantal inzende verkiezingsbiljetten, maar Hames kan daar optimaal gebruik van maken. Dat vind ik mooi.
Dat is een feestje van de democratie. Ze weer aardig in riedig hoe de uitkomst en dus ben ik blij. Nou, dat is heel mooi. Wat zouden jouw inwoners van de gemeente ervan vinden? Nou ja, dat leidt dus, want ik ga echt van de commissie, dat ik de spreiding van de voorkaren, dat die aardig overeen komt met die uitkomst. Dus het is net zo dat, Likels in Verwedderendeel, dat er een hele grote meernamen relatief zijn op, nou blik I.J. Lauwerslaan, of dus de verhouding, de totaaluitkomst, is er echt een goede weergave van het stemgedrag hoe die drie namen per gemeente. En dat is echt nog eens heel mooi. En mevrouw Waanders, nou misschien ook nog iets politiek vraagje. Is dit ook een knippen naar Dantumerdeel? Deze nieuwe naam? Maar dat is zo de kiezers vreeg je. Maar of dat een motief west had bij een stemgedrag, dat weet ik net. Ik denk dat uw inwoners, als ik dat inschot, dat dit het belangrijkste motief, maar dat ze echt zoen hebben van wat past het nou het beste bij de gemeente die van het vormje maaien. En knip ik mij, maar we moeten verder wel weer vooruit en dat doen we. De Vries, wat vinden jou van deze nieuwe namen? De nieuwe naam is een hele bekende naam. Vooral wat eerst Friesland, dat is overal bekend. En ik vind het heel belangrijk dat het zo is dat er zo'n overweldigende meerderheid voor deze naam gekozen heeft. De ene zei dit en de andere zei dat. Maar als we in de politiek zeggen, de burger gaat sprutsen en die gaat zijn met een grote meerderheid. Dit moet een nieuwe naam worden. Dus prima, dan is dit een nieuwe naam. Wie in de oren bij de naam, ja, die sloegen echt net zozeer op het gebied van Verwedderendeel. Of hij jou daar een andere mening over? I.J. Lauwerslaan, als je dat gaat naar I.J., die stroomt echt erop daar. Dus op zich is dat wie vroeger de zuidkant van Verwedderendeel, nu stroomt het er terug. Kalmeloon de Lauwers. Hij wil een binding met het gebied, maar men voelt vooral van die namen dat het een heel lokaal is. In Brabant heb je echt van Denkelland en dat soort dingen. Dus de uitstraling daarvan vonden we beperkt. Maar ik vond de naam als namen klinkende, vond ik het een hele prima naam. De Vries, en wat zouden nou de inwoners van Verwedderendeel van deze namen vinden? Is in algemeen niet. Als ik de stemmen zie die in Verwedderendeel uitgebracht worden en ik vergelijk je, dat we steeds nog het eerst, met Dokkemeloon en met I.J. Lauwerslaan. Ik ga het net precies in de hollen, maar dan denk ik, Noord-Est-Friesland is met de heegste vergeleken 3 of 4 keer zo vol. Dus eigenlijk is massaal in het Verwedderendeel op Noord-Est-Friesland stemt. Ja. En de Vries, als ik nou even zeggen, nou ja, de ambtenaren van Dantumerdeel jaren er wel bij, maar de gemeente op zich nou net. Maakt dit het proces om Dantumerdeel er in de toekomst bij te beloeken echt een beetje makkelijker? Daar is de mening over verschillend. Stemmen had ik maar emotie te maken. En het is al heel spietig dat Dantumerdeel hierbij net onhekken had. Ik heb wel geloofd in Dantumerdeel hier. Het is in ieder geval nou net moeilijker geworden, want Noord-Est-Friesland werkt in ieder geval voor de samenwerking, maar ik kom let erbij, want er geen net een grote drempel op. Dus wat dat betreft is het denk ik mooi om. Het hele proces begon met oproepen van inwoners. Kom mijn naam, suggesties, ideeën. 892 voorstellen, dat is een griezelig soort. Daarvan wint 662 broekbaar. Dus die hebben al hier gescamd, zeg maar letterlijk en figuurlijk. En nou ja, we hebben een hele wijze commissie. Zaakkundigen, ik van de Friese Academie. En die hebben dus uiteindelijk, na een hele maanden lang, hebben we de routine, vergadering, mij komen. En die ben dus waasdi, 15 maart, aan de kiezersvoorlijn. En nou, dan zal ik even oplezen, want wil ik graag weten. Totaal har stemt 24.900 mensen. Dat is een griezelig soort. Dus is maar 26.000, 80%. En daarvan hebben we op, even zien, ik moet even goed zien, Dokkemeloon hebben stemt 5.262 op Dokkemeloon. En op I.J. en Lauwerslaan har stemt 3.309. Dus 6 maar 3.000 op I.J. Lauwerslaan. En hier, de grote winnaar, Noord-Est-Friesland schrikt net 17.346. Dus 17.346. Nou, voor de commissie van de morgen weer dat aanleiding op de seizoen, die nemen we oor. Lezen we onze stuurgroep voor van de herindeling. En die had dat dus verslijn
dit maar gebeuren. Democratisch kun je zeggen, de burger het sprutsen. Nou, ik zou gaan zeggen, de burger het heel duidelijk sprutsen. Dus als zonder bezwier ha, dat kan het, want het is een overweldigende meerderheid. Dus daar ging een discussie mee over. En nu kunnen ze de naam maar gauw eigen meidje. Ja, en het mooie is van Noord-Eerst-Friesland, dat is al eigen. Er hit je een heel soort Noord-Eerst-Friesland. Wij velen u als gemeente Noord-Eerst-Friesland. Het wordt ook vaak bestuurlijk gebruikt als begrip Noord-Eerst-Friesland. Dus ja, eigenlijk ben we het al. Heel fijn dat jou afstemt weer op deze zender. Tegendank dat jou erbij wijzen wonen. En jou gaat sprutsen. En dit is de nieuwe naam. En ik zou zeggen, met je die nieuwe naam, Noord-Eerst-Friesland, jou maar gauw eigen. Want dat is de toekomst. Ik wens je jou nog een hele fijne morgen. Doei! Verrassend dichtbij. RTV